De machines bij het bedrijf Databay Mailservice in de Lieke werken op volle toeren. Joert wordt er dik 8000 brieven sorteerd en dichtplakt. Hoewel het bedrijf al vaker wat dingen had voor het ministerie, is het toch bijzonder. Ja, dit is voor ons echt wel een hele speciale klus. Wij zien ook het belang het maatschappelijk belang van deze mailing zien wij. En wij willen daar wat dat betreft ook heel graag aan meewerken. Maar wij begrijpen hoe belangrijk dit ook voor de Friese gemeenschap is. De brieven gaan een mandje naar het postbedrijf PostNL. Die had de garantie dat alle brieven tiersje bij de mensen thuis bezwaargen worden. In die brief worden ze uitnodigen mee te doen onder het grootschalig DNA-verwantschap-onderzoek dat 29 september uiteenzet. De mensen krijgen in de brief te horen wanneer ze waar hun DNA kunnen afstaan. Het blijft natuurlijk vrijwillig, maar we bieden ze al wel vast een locatie aan waar ze naartoe kunnen. En daarnaast zitten er nog meer bijlagen bij deze brief, waaronder een brochure die wij speciaal voor deze zaak hebben laten ontwikkelen. Die brochure zal ook hoers en hoers verspreid worden in de omkrieten van Vinkleerster. Daar werd Marianne Vaatstra 1 mei 1999 verkrachten en vermoorden. Verleden week maakte justitie op een persconferentie bekend dat 8080 man vregen wordt DNA uit te stingen. Het gaat om man die op de dag van de moord tussen de 16 en 60 jaar wienen en in een striel van 4 kilometer om Vinkleerster wennen. Want justitie had een sterk vermoeden dat de matner een bekende wie van Marianne en in de buurt wennen. Wij zullen echt nu moeten afwachten straks op 29 september hoeveel mensen er komen en dan kunnen we dat eigenlijk pas afmeten. Dit is nu lastig om te zeggen, maar wij hopen natuurlijk op een hoge opkomst, want hoe meer mannen er meedoen, hoe groter natuurlijk de kans is dat wij dit misdrijf oplossen. Via het DNA van familieleden van de dieren wil justitie nou deze langslepende moordzaak oplossen. Het is voor het eerst in Nederland dat zo'n groot DNA-onderzoek gehouden wordt.